Goedemorgen. Mijn broer is 40. Waar is dat? Alleen. Daar zit Benjamin. In de camera weet dan eerst maar even een bakje koffie. Hij laagt het nou. Spanning is het. En dan hebben we het er later wel even over. Een heerlijke dag. Het 40 hier, dan vliegen wij nooit naar de vier. Hey, hey, wat een heerlijke dag. Alles gaat er van het koor, en alle dieren maaien hoor. Hey, hey, wat een heerlijke dag. Best mooi klein, mooi zijn familie. Ja, dat is wat, hè? Ja, dat is wel leuk. Het had ik wel wat, hoor. Dat ze maar net lang blowen. Juist, ja. Alle woorden met wat gebeurt wel zijn, hoor. Ja. Nou goeie. De Y-compriming pasveer in het winkelcentrum Bogaert in Hout. Daar deze krult treurig stemmend verkooppunt waar het kleuren tot kunstvorm is verheven. Had je maar een knap hiem. Ja, dat dacht ik. Nou weer. Ja, ik van alles wat is een beetje rommelhakje nou. Oh ja, ik mag even in mijn auto zien staan. Ja, dit is de shopper. En dan heeft hij een razor, maar die gebruik ik niet meer. Nee? Ja, het heb ik even rijbewijs gehad en daarna ben ik voorzichtig geworden. Dus. Zo, hè, gangst? Ja. Maar hoeveel het de leden staan? 24. Ja. En een wedstrijdje met mijn zwager. En die zware dan? Die zwager die had het net paak nou. Nee, hè? Die ging voor de snelste. Dus het wedstrijdje is won. Ik had het wedstrijdje gewonnen, ja, maar ja. Dat weer een nieuwe wedstrijdje. Dit is een beetje het hobbyhak, ja. Je mag graag een beetje vertoven. Ja, het is wat ouderwets hak, ja. Ja, is hard die had je ja, vroeger al een hele die niet spaand, hè. Omspaand. Dus ja, daarom is het een beetje ouderwets. Nou, alles hangen dat ik naar van hem in. Dan vind ik het mooi, er ik wel van. Nou. En dan hoorde ik het misschien al lang opruimen, maar het voor mij wel waarde eigenlijk, ja. En de familie, die zit wel graag aan de vrouw, hè? Ja, klopt, ja. Ik wil er zelf ook wel om, hè. Jawel. Ja. Ik ben er net zeker om te weer, hè. Nee. Hier en daar wat een laatste vlotter, hè. Zo nemen we dat al. Ja, zeg je dat dan wat. Dat je in Linton, ja, vond ik het samen ook altijd mooi. Dan, ja, dan, als je dan een vrouwtje of zo kwam, nou, dan vond ik het wel leuk van jong, maar van de rest uit maar eigenlijk niks, is toch? Nee. Vijfde verkering. Nee. Ja, nou ja, dan ben je wat ouder, ja. Dan zit je wat alleen nog thuis, ja. Dan wordt het al wat oors, hè. Ja. En je maten, die hebben nou, best aardig getrouwd. Ben? En bij hen, hè, nou ja. Ja. Dus ja, dan zul je dat zelf ook wel leuk vinden, nog? Ja. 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 Wie weet, hè? Precies. Misschien help je hem erbij. Nou, dan gaan we, je weet het net. Dus zo'n protte mooie dames naar hier, Ja, je dat zo? Ja. Dus vroeg je, schil je gauw naar heer, hoe gauw, hoe lauwer ken ik weer. Hey, hey, wat een heerlijke dag. Hey, hey, wat een heerlijke dag. Geweldig. Prachtig, hè? Goeie. Hoi. Wat ben je aan dan? Nou, die conditie verbeteren. Ah, Proberen we. goeie voornemens? Nou, nee, dat komt hulskost, ja. Maar we hebben wel het doel om mij vooral de hele marathon te rennen in juni. Dus daar ben ik voor aan het trainen. Die wordt ook gewoon 1 keer rennen en dan word ik nooit weg. Nee? Nee. Is nou al die nacht? Nou, als het aan de gang bent, is het net altijd leuk, ja. Maar na de tiert voelt het wel lekker, hè? Oké, ja, precies. Ja, dus daar doen we het voor. Wat is maar niet leeg? Ja, dat had mijn zoon die van Janne. Die had me even... die zoon me even kroepen, maar dat werd een kapstoot. Och, nou ja. Ja, lullig, hè? Nou krijg je het. Ja.
Pas wel mooi bij de shirt. Ja, leuk hè? Ja, nou ja, het is zo. En wat voor muziek heeft erbij? Nou, ik ga nou even, ik doe nou even een interval. Daar mocht ik nou even lekker strekken. En dan maak ik aan stukjes hut en stukjes wel langzaam. En zo gaat het wat. En dan kiest wat verder in aan dat goed is. Dus dan Evie, dat is een Belgische vrouw. Hè? Die had toen iedereen aan het rennen gekregen een aantal jaren alleen. Keep Running, aflevering 2. We beginnen meteen te joggen. Ben je er klaar voor? Dan tel ik nu af. 3, 2, 1 en start. Oké, je doet het goed. Je loopt al 2 minuten. En die andere vriendin, ben die gelijk van het... Nee, die ben vol sneller. Ja? Ja, dat is wel jammer, hè? Ja. Ja, maar ik ben wel de fanatiekste, denk ik. Oh, dat is helemaal sneu dan. Ja. Dan is de fanatiekste en dan... Ja, nou, ik moet via de wijk komen misschien. Oh. Ja. Nee, maar op zich maakt het niks uit hoe snel je doorgaat. Maar je moet wel vergingen, want ons doet het te bed, hè? Nee. Nou, succes. Nou, bedankt. Zo, dat was het voor vandaag. Ik zie je overmorgen terug. Vergeet niet om even na te denken over een parcours in je buurt. Is dat er niet? Geen probleem. Dan trainen we morgen gewoon op straat of op de plek waar je vandaag trainde.